Geef het helemaal om met dat. Ja, dan zijn die ingehuurde fotografen. Dat is een ding van kerk. Bij ons gewoon.
Hè?
de tweede rij houdt dit niet. Als jullie nou een zo'n spelen, Ja, is ook zo. dan spelen we gewoon 16 maanden. En dan doe je Mag dat wetenschap is makkelijk aan het proberen. Ja, vorig jaar, maar we zijn zo niet blijven dan. We spelen gewoon 16 of 16 maanden. Nadat we gespeeld hebben, dat is